We zijn hier op deze morgen bij TTV Heksenberg Heerlen tafeltennisvereniging. En dat is op een doordeweekse morgen, omdat hier op een doordeweekse morgen wordt getafeltennist. En we staan hier niet voor niks op het René Danielsplein. Dat wil zeggen, René Daniels, de goede man, is niet meer onder ons. Maar hij heeft een belangrijke rol gespeeld in een periode van de tafeltennisvereniging. We gaan het allemaal horen en zien bij TTV Heksenberg Heerlen. Marcel Gerards, voorzitter van TTV Heerlen Heksenberg. Marcel, anno 2023, wie staat er verein erop? De vereniging staat in ieder geval best nog goed erop qua leden en weet ik wat allemaal. Maar kijk, verspelen geen Europa Cup meer, op zich missen voor dat wel. Maar eigenlijk kosten we dat ook geen dames eredivisie team meer bij elkaar krijgen, dus dan kunnen ze ook geen Europa Cup spelen. Als ik gewoon kijk wat er zo is gebeurd de laatste 10 jaar, corona, krimp bij verenigingen en weet ik wat allemaal, dan hebben we nog immer hetzelfde aantal leden als 10 jaar geleden. Er is een verschuiving had plaatsgevonden. We hebben geen dames eredivisie team meer. We hebben heel weinig jeugd, nog maar iets van 15 jeugdleden op dit moment. Maar wel heel veel recreanten. Dus, en eigenlijk zijn we nog 10 jaar nog evenveel leden als 10 jaar geleden. Ja, want de vat het goed samen, denk ik. Hè? Dat is eigenlijk van sportieve ambitie. Als een beetje op een lege pitje gezet en de geest nu vol voor de recreanten. Maar dat is eigenlijk veel waardevoller voor de gemeenschap. Voor de gemeenschap, als je ziet wat hij op een woensdagochtend, maandagavond en donderdagavond gebeurt. Als je ziet wie die mensen zich allemaal pakken bij elkaar, dat is gewoon geweldig. Ja. En dat kunt... alleen uit Heksenberg of uit Gans Heerlen of uit Gans Parkstad? Gans Parkstad, ja. Zeg, en ook die recreanten die willen natuurlijk wedstrijdjes winnen. Door er natuurlijk ook wel het een en ander voor qua competitie of wat dan ook. Er zijn erbij die spelen inderdaad in de doordeweekse competitie. Die gaat minder zwaar als de zaterdag-competitie. Maar we organiseren ook regelmatig toernooien voor hun. Op die dagen dat ze zelf ook spelen. Dus we doen van alles voor hun. Ja. Ja. Zeg, en voor jeugd wat nu zit te kijken en denkt van dat tafeltennis, dat lijkt me ook wel get. Die kunnen zich hier aanmelden, denk ik. Die kunnen zich aanmelden, die kunnen allemaal in een maand gratis komen meedoen. Daar werd ook van alles met gedaan, allemaal aan allerhande activiteiten. Sowieso dit jaar hebben we heel veel activiteiten gehad vanwege het 50-jarig jubileum. Dus allemaal komen kijken. Maar ook de recreanten mogen komen kijken en meedoen een keer. Ja. Geen enkel probleem. De vrije voorzitter? Ik ben een vrije voorzitter, trotse voorzitter. Dat vind ik allemaal zoveel, zeker die leden nog immer hebben wat 10 jaar geleden ook waren, omdat ik overal wel andere berichten huur. Ja, ik ben er trots op, ja, voor de club. Hoort dat vol? Ja, probeer ik ook. Rachel Gerards, secretaris en wedstrijdsecretaris. U hoort het goed, dezelfde achternaam als de voorzitter en dat is ook de vader. Rachel, maar jij gaat meer over het sportieve. Ja, dat klopt. Ik speel zelf ook. Ik heb op het eerste damesteam gespeeld en nu doe ik ook nog wat andere dingen in de vereniging. Ja. Als je gefocust bent op het sportieve, dan wil je natuurlijk ook met cups en zo in de handen staan. Maar hoe ga jij daarmee om? Hoe gaan de wat ambitieuzere spelers ermee om dat jullie niet echt meer hele hoge doelen hebben? Ja, je moet... Als vereniging ben je natuurlijk veel groter dan alleen het stukje topsport. Dan is de breedte sport ook heel belangrijk. En voor mij persoonlijk is het wel jammer, want dit is natuurlijk mijn club. Ik ben hier begonnen als klein meisje. Dus dan is het altijd leuker als je bij je eigen vereniging kan spelen. Maar als dat niet meer gaat, dan moet je ook verder kijken. En voor jezelf goede keuzes maken. En voor de rest vind ik nog altijd een superleuke vereniging. Dus ja. Ja, want als ik op de website kijk, zijn er toch wel van allerhande competities waar jullie aan meedoen. Is dat een beetje te managen als wedstrijdsecretaris? We hebben nu 4 seniorenteams en ook 4 doordeweekse teams en nog een jeugdteam. Dus dat is heel netjes voor een Limburgse tafeltennisclub. En dat is allemaal goed te doen. Ja.
En waar zit de concurrentie? Is er hier dichtbij nog een vergelijkbare vereniging of moet ik dan toch wat verder Limburg in? Vergelijkbaar. Ja, ik denk, in Brunssum heb je nog wel een club en verder, maar de echte grote verenigingen zijn wel verder weg. In Venray zit een hele grote club en in Sittard zit nog wel een grote club, maar ik denk dat we het heel goed doen. Ik doe dan misschien wel een beetje badinerend over de grote successen in het verleden en dat het nu wat minder is, maar de laatste jaren zijn er natuurlijk toch ook nog wel wat successen te melden. Ja, zeker. In 2019 zijn we nog landskampioen geworden en we hebben in 2018, 2019 Europa Cup gespeeld. En de 4e ronde gehaald en in de 3e ronde was tegen een Turkse club, Fenerbahce. En na een uit- en een thuiswedstrijd waren zowel de wedstrijden, de games en de punten gelijk. Dat is nog nooit voorgekomen. En toen stond in het reglement dat ze gingen tossen. Dus toen hebben ze een rood en groen muntje opgegooid. En daar kwamen wij als gelukkige winnaar uit. Okay. Zal ook de laatste keer zijn dat dat gebeurt. Ze hebben het reglement inmiddels aangepast. Nu wordt ervoor gespeeld, dus dat is wel eerlijker. En daar was René Daniels nog bij. Die was daar als speaker aanwezig, dus dat was ook heel mooi dat hij er nog bij kan zijn. En we zijn ook de enige Limburgse club die zowel de Champions League als de Europa Cup heeft gewonnen. Dus dat is ook wel leuk om nog even te vermelden. Ja, een palmares om trots op te zijn. Zeker weten, ja. En niet alleen van vroeger, maar ook nog het laatste stukje. Zeker. 4 zijn hij op Goonzigmorgen bij TTV Heerlen Heksenberg in hun prachtige accommodatie. En op Goonzigmorgen dan spelen hij de, wie moet ik het noemen Marlies? Recreante senioren. Recreante senioren. En dat is onder andere Marlies en dat is Theo. Daar denkt misschien eens wat kinnig temp van. Nou, dat is ook generaal van de schutterij Sint-Sebastianus in Heerlen. En dat loopt immer met zo'n chic pak. En wenn ze pech kunt aan de deur om donateurskaarten te verkopen. Theo, bent hij een beetje de regulateur? Ik doe op woensdagmorgen alles organiseren, alles bijhouden, een uur training geven, koffie drinken en daarna weer trainen. Oké. En Marlies, deed hij dat goed? Hij deed het uitstekend. Ik ben nog niet zo lang erbij. Ik ben nu vanaf april vorig jaar erbij. En eigenlijk wordt hij hier ook met open armen ontvangen. Dat was heel erg leuk. Heel warm. En we koesten meteen ook spelen. Zelfs op mijn oude dagen kan ik nog gaan leren hier. Ja, dat is toch hartstikke leuk. En Theo, had ze een verleden in de tafeltennissport? Had ze dit al allemaal gedaan? Ik ben 40 jaar bijna in de vereniging hier. En de schutterij van Heerlen ben ik dus 65 jaar. Het verschil moet er zijn. Ik doe het met liefde. Ik heb het 10 jaar geleden gepensioneerd als postbode in Heerlen. En dan hebben ze me gevraagd of ik op woensdagmorgen hier les zou geven. En dat heb ik met beide handen aangenomen. En ik ben er eerlijk in, op woensdagmorgen hebben we een hele mooie morgen. Oké. Hey, en Marlies, en doe deze dat nu een dik jaar, zeg maar. En wie bent je erop gekomen? Woont ze in de buurt of bent ze erop geattendeerd? Of? Nou, ik woon nu in Landgraaf, maar ik ben een Heerlensje. En ik heb als jong meisje immer toch getofeltennis bij wat vroeger de Gringel worden. De tofeltennisvereniging van de gemeente Heerlen worden dat. Daar ben ik begoest met mijn niksje. En we speelden daar ook competitie. We speelden daar ook goed. We hebben zelfs een jaar landelijk gespeeld. En toen ging ik de verpleging in en dan moest ik stoppen. Want ik koest niet meer trainen wanneer ik koest. En ik koest geen competitie meer spelen. Dus ben ik gestopt. Jaren later ben ik weer begonnen met tafeltennissen bij deze vereniging op de Heksenberg. En toen heb ik ook weer competitie gespeeld in de herencompetitie. En toen ben ik weer gestopt, ook weer voor het studie. En toen ben ik niet meer begonnen en nu weer begonnen omdat voor niks kan ik het wel leuk vonden om weer te doen. Ja. Zeg, want Theo, dat is natuurlijk met tafeltennissen. Ja, of ze nu 10 of 100 best, dat kan ze blijven doen. Hè? Kan je blijven doen. We hebben 1 man hier, die loopt ook hier in de zaal. Die is 84 jaar en die doet ook mee. En vandaag hadden we dus een jarige en die is 75. Dus voor jong en oud kun je dus hier tafelen. Maar de woensdagmorgen is hoofdzakelijk voor recreanten en 60 plus. Ja, u hoort het. Meld je maar aan. Erik Hulken. Penningmeester, maar vooral ook van het begin af aan erbij, hè? Medeoprichter? Medeoprichter, ja. Ik ben in 1971 goed militair in dienst gekomen en zitten we met een paar kennissen en familie gestart.
En eind 72 waren we competitiespelen en moesten we dus officiële vereniging oprichten met koninklijk besluit, wordt dat toen dat die nog. De 26 februari 73 en vandaar dat van nu 50 jaar bestond. Ja. Ja. Hey, maar in die beginjaren, toen hadden we nog niet, hey, een eigen accommodatie, doordat dat in de gaat of ergens? We zijn gestart in het verkennisgebouw op de Heksenberg. We zijn in het gemeenschapshuis van de Heksenberg weer nog even onder de kerk van de Heksenberg. En toen hebben we dit in 86 dit gebouw neergezet. Ja. Ja, want dat is zo goed. Er had een eigen accommodatie, ja. Dat is nog wat. Dat had er zelf moeten opzetten, of dat is gebouwd door een A-nummer? Of, Nee, dat is de ruwbouw, of zeg maar dat plaatwerk, is door een firma gedaan. En de rest hebben we allemaal zelf gedaan binnen, ja. Ja. En het wil ook zeggen, het is van ikzelf, maar dan moest het ook zelf onderhouden. Moest het ook zelf onderhouden, ja. En wie gaat dat? Goed. Ja. Ja, dan moest inderdaad zorgen dat ze reserves hebben en dan kunnen ze inderdaad bepaalde dingen vervangen. Dus we hebben kunststof dingen, et cetera. Dus, Maar er zijn nog genoeg handjes in de verein om mee te helpen, want dat nodig is voor welk klusje dan nog? Laat ik zo zeggen, het zijn allemaal dezelfde handjes. Als er maar een paar gekken die moeten de boel op sleeptouw nemen. Hey, want de tekst het juist al aan, Erik. Voor het jubileum, 50 jaar TTV. Ja. En daar gaat van alles gebeuren. We hebben het ganse jaar activiteiten gehad. En het slotactiviteit is de feestavond op 24 november. En daar nodigen we dus ook allemaal oudleden uit via Facebook en via ons Witchell Report. En ja, dan hopen we dat we er ook veel animo voor krijgen van oudleden. Ja, want dat is natuurlijk wel leuk om elkaar nog eens een keer te zien en nog oude koeien uit de sloot te horen en zo gaat. Dus zeg het nog eens even, via Facebook kunnen ze zich aanmelden en via onze Witchell Report, dus onze eigen blad. Dus, Oké, nou ja, wie het begrepen had, dan verwachten voor hij. Wanneer wordt de datum alweer? 25 november. 25 november. Save the date.